Hallo, welkom bij Tommy's en Movies en nou. Wow. En ik heb vandaag een vraag voor jullie. Hoe kan je live filmpjes maken? Voor alle kanaalmensen. Alle kanalen die een kanaal hebben op YouTube weten dat misschien wel. Zoals mij. Ik weet dat. Maar weten jullie het? Als iemand het als eerst weet, like ik en abonneer ik op het kanaal. Dus, kijk, dus voilà. En ja, en ik moet nog iets zeggen. Als je een kanaal hebt en op Minecraft zit, kun je op de Tommy's en Movies NL server. Ja. Ja, dat is zo. Dus, heel succes. Bye.